Dit is de JSF, ofwel de F-35. De reden dat zo'n permanent meetnet noodzakelijk is. Omwenners binnen benauwd voor het leven van de nieuwe strieeljager. Ze binnen dan ik blij dat het goed meten worden kan. Wij zijn teruggenomen met het rapport, zowel dat van het TNO of van het NLR als van het RIVM. Ze zijn wel wat verschillend van elkaar, maar uiteindelijk op een haartlijn is hetzelfde, want daar ben we heel wijs mee. Het advies is om 20 microfoons om de basis hinnen te plaatsen. Verf hier graag gewoon dat er meer wienen. Met 20 microfoons kun je het heel goed monitoren. Het is net zo dat wat wij dachten dat met die loedsmetingen de totale loedscontouren bijhouden willen kunnen, maar indicatief is het heel goed mogelijk. En dat is dus goed uitleggen waarom het net meer is dan dit. De kosten voor het net liggen tussen de €80.000 voor de goedkoopste variant en €324.000 voor de duurste. Maar waar moet dat betalen? Het permanente geluidsmeetnet gaat betaald worden door Defensie. Ben je blij met het advies dat er nou lijkt? Ik ben heel blij met het advies van de stuurgroep zoals het er ligt. En ik ben ook blij dat de minister het advies overneemt van de stuurgroep. Om omwenners in de kunde komen te litten met de JSF, wil Defensie deze maatje het toestel oervleien uit Amerika bij. Daarmee wil de minister bereiken dat de omwonenden het geluid kunnen beleven. Er zijn heel veel vragen over, ook over het geluidsbelasting. En we kunnen met deze vluchten de omwonenden laten beleven hoe dat is. Defensie neemt het advies oer. Het permanent meten van het lood kan dus, maar komt het terecht? Ja, zoals ik het begreep is het advies van de stuurgroep om een permanent geluidmeetnet rondom vliegbasis Leeuwarden en ook om vliegbasis Volkel in te richten. De stuurgroep zal een opdracht krijgen om dat verder te operationaliseren over hoe dat geluidmeetnet wordt ingericht. Nou, ik ben blij mee dat we hiermee tegemoet kunnen komen aan behoeften van de omgeving om informatie over het geluid en het voldoen aan de contouren.